Goedemiddag, lieve mensen. Het is woensdag 18 januari. En ik wilde weer even een nieuwe talk maken om jullie op de hoogte te brengen van alles wat er gebeurt in en om ons leven en kleine stukjes over de wereld. Eerst wil ik jullie heel erg bedanken voor alle lieve reacties op de vorige talk, op alle lieve mailtjes, lieve berichten onder de YouTube. Ook om alle vragen om consulten. En het is nog steeds zo heel druk. Als u moet wachten, niet wanhopen. U krijgt echt antwoord en mij opjagen helpt niet. En ik, bij iedereen die zegt dat het een noodoproep is, doe ik pendelijk het. En dan weet ik of het echt een noodoproep is. Heb geduld. Het komt echt goed. Maar ik ben niet in staat om meer te doen dan ik kan. Oké, ik begrijp het wel. Ik begrijp het iedereen in tempo wil. Overigens, de gesprekken gaan fantastisch. Het zijn hele mooie gesprekken. Verrassende uitkomsten. Mensen die willen weten of ze op hun zielspad zitten. En dan blijkt dat niet zo te zijn. Dan blijkt dat heel verrassende wendingen te nemen. Enfin, hele mooie dingen. Ik ben mijn lichtteam. Zoals Lars Moel het noemt, de Raad van Bestuur, heel dankbaar voor alles wat ze me laten weten. Dat is echt fantastisch. Wat ze voor me doen in feite. Ik krijg heel veel informatie van hen door. Goed, over ons weekend. We hadden het afgelopen weekend Stefan en Rosie te logeren hier bij ons. Dus het was een heel weekend Frans spreken, wat ook heel goed was. En voorbereiden om cursussen te geven hier. En op zaterdag begonnen we met een lunch. En we hadden daar 16 mensen voor uitgenodigd. Tenminste in totaal 16. En mijn lief heeft heerlijk gekookt. En een vriendin heeft een heerlijke dessert gemaakt. En ik had soep gemaakt, want ik ben altijd de soepchef. Het was heel bijzonder. Zij kwamen hier aan en ze zeiden ook, de energie is fantastisch hier zo. En ze hadden eigenlijk ze komen natuurlijk uit de Gironde, waar Bordeaux ligt. En toen ze daar weg moesten, hebben ze gekozen voor de Lot. Eerst hebben ze even op de rand van Les Landes gewoond, maar dat beviel hun niet. En toen was het dus de Lot. Het valt een beetje tegen. De energie in de Lot is op zich wel goed, maar het is toch redelijk afgesloten gebied, een ontoegankelijk gebied in de zin van de energie van de mensen. De mensen zijn behoorlijk ontoegankelijk, dus ze hebben een kleine groep mensen met wie ze op dezelfde gedachtenlijn zitten, dezelfde energie zitten. Het is moeilijk om nieuwe mensen te vinden. Nou, omdat wij hier in een gebied zitten waar dus enorm veel mensen zijn die wakker zijn en bewust en bezig zijn met allerlei dingen, cirkels en groepjes. En hebben we ook gezegd van jullie moeten in ons gebied komen, daar moet je echt cursussen gaan geven, want hier zitten ze. Nou, we hadden dus een aantal mensen uitgenodigd die allemaal toch een netwerk hebben of vrienden en kennissen in hun omgeving. Dus die allemaal dit kunnen verspreiden en die hadden we uitgenodigd en energie van de groep was ook heel bijzonder, heel hoog. Dat Stefan is een medium natuurlijk die dat allemaal voelt. Nou, wat hij gedaan heeft, hij heeft eerst verteld over zijn weg, zijn pad. Dat hij als arts al die opleidingen heeft gedaan. Hè? Dat hij heeft geleerd om echt allerlei dingen daarnaast te doen. Dus hij is homeopaat, acupuncturist. Hij heeft reizen gemaakt met Runvalo Melchizedek. Nou, dus hij heeft zijn lezing gehouden na de lunch. En toen heeft Rosie lezing gehouden over de manier waarop zij familieopstellingen doet. Dat is weer op een toch een iets andere manier dan heel veel anderen dat doen. Stefan heeft ook prachtige dingen uitgelegd en iedereen was geboeid. Het was echt een mooi gezelschap. We hebben goede vragen gesteld. Het was een hele fijne sfeer. Oh, er gebeurt iets. Even kijken.
Ja, ik moest even de opname onderbreken, want de poezen gooiden de inhoud van een kast op de grond. Ze zijn een beetje onrustig. Zit ook in de energieën. En wij gaan morgen voor een paar dagen naar Nederland. Dus ze weten het al, dat we weggaan. En er is natuurlijk oppas, maar als wij weg zijn, vinden ze eigenlijk heel onprettig. Begrijp ik ook wel. En het wordt koud hier zo, dus we moeten ergens een kacheltje aan zetten, dat het toch een beetje aangenaam voor ze blijft. En dat ze natuurlijk, er wordt heel goed voor ze gezorgd, dus dat is allemaal perfect. Goed, ik was aan het vertellen over de 2 dagen met Rosie en Stefan. We hebben allerlei, dus ze hielden een lezing over allerlei dingen. Stefan en daarna Rosie en dan was er vragen stellen en daarna is iedereen naar huis gegaan, maar dat was al redelijk laat. Dus en toen in de avond waren we samen en toen hebben we een heel mooi gesprek gevoerd met hen, met een glaasje wijn erbij en heel fijn en iets lekkers gemaakt door Willy en mooie gesprekken. En de volgende dag hadden we een heel programma, want toen gingen we alle locaties bekijken waar ze de cursussen willen geven. Nou, Stefan doet dat dus, neemt altijd zijn baguette de Corbler mee, in Frans heet dat zo, en meet overal de energie, maar hij doet het ook wel gewoon met zijn handen, voelt zelfs of datums op die manier kloppen en zo, dat is echt wel heel leuk. Iedereen heeft zo zijn eigen manier, hè? Nou, hij vond alle locaties mooi en goed voelen. Dus we hebben eerst 's ochtends 2 locaties bezocht, 2 mensen. En daar hebben we natuurlijk ook gevoeld en gekeken en leuke gesprekken gevoerd. En dan geluncht bij onze Vlaamse vrienden die vlakbij wonen, die ook een mooie locatie hebben. En dan 's middags nog een locatie en dan hebben we een planning gemaakt. Wanneer ze cursussen gaan doen. En de eerste wordt in maart, 18 en 19 maart. Ze gaan, en dat is een soort basisprogramma met alle dingen die wij dus vorig jaar hebben gehad. En dan komt er in april een basisopleiding Reiki voor degenen die dat willen. Alles gaat in het Frans, hè. En dan gaan we in juni gaat hij een basiscursus homeopathie geven. Hij is homeopaat, heeft die opleiding al heel lang. En kan dus ook alles remedies maken en zo. En dat gaan we dan doen, gaan we leren. Want hij zegt, het is nodig dat je jezelf kunt genezen. Want hij is natuurlijk ook een helderziend medium. En hij voorziet ook, en dat ondersteun ik met hem, dat heel veel van de voorzieningen uit het oude systeem zullen volledig instorten, failliet gaan, onbereikbaar worden, niet meer toegankelijk worden voor ons. En daar krijg ik een grote ja op met mijn. Dus we moeten zorgen dat we in staat zijn om onszelf te genezen. En wij leren dus essentiële middelen te maken. Dat gaat hij ons leren. En dan is er hebben we een week, een 5-daagse, organiseren we in mei. Dat is met hemelvaart erin. En dan doen we dus dan is het thema ons lichaam en onze gezondheid. En ons lichaam, daar zit natuurlijk ook onze geest bij, onze lichamen. Notre corps est en santé. En dan gaan we, verschillende mensen gaan dan onderdelen verzorgen. Dus er zal een dag familieopstellingen zijn. Nee, dat is maar de vraag. Nee, niet. Dat is er niet bij, dat is op een andere dagen. Er zal een wat zullen we doen? Er zal ik geef workshops. Marcella geeft workshops. Zij doet mandala tekenen over dat thema. Ik geef een workshopje. Het leren erkennen van je lichaamstaal en de symboliek ervan, van je lichaamstaal, je lichaam leren erkennen en begrijpen en dat in overeenstemming met je geest. En Stefan zal de andere workshops, we zijn ze nog helemaal aan het invullen, maar het thema zal dus allemaal zijn onze gezondheid en ons lichaam.
En het is voor mensen die van ver komen en die de taal dus spreken, die kunnen daar dan ook logeren. Enfin, ik zal het allemaal op mijn website zetten. Komt allemaal nog gedetailleerd aan bod. Nou, het was een heel fijn weekend. Ze gingen aan het eind van het weekend gingen ze weg, echt met tranen in hun ogen. Ze zo'n bijzondere ervaring hadden gehad in onze omgeving en in ons departement. En het is wel zo, ze zeiden ook van er is een deel van het departement waar we eigenlijk ons niet zo fijn voelen. Maar dit deel heeft een hele mooie energie. Lot en Garonne, waar wij wonen, is natuurlijk, het is niet zo heel veel kleiner dan Nederland, volgens mij. Volgens mij is het 2/3 van Nederland of zo. Dus je kan je wel voorstellen dat de energie in het ene deel van zo'n departement heel anders kan zijn dan in het andere deel. Wij zitten heel dicht bij de Dordogne en bij de Lot. We zitten op een soort. En het heeft bossen en heuvels en enfin, het is heel een fijne plek. En dat vonden zij ook. En het was voor hen een hele nieuwe ervaring, zeiden ze. En ze wilden dus ook heel graag. En we hadden de hele tijd ook het gevoel dat ze eigenlijk hier moeten wonen. Dus wie weet. Wie weet. Het was niet alleen mijn gevoel trouwens. Goed, dus dat was één ding. Dan hebben we het. Daar ga ik dus nog wel verder iets over vertellen, over het vervolg. Dan wil ik jullie iets dingetjes vertellen over wat dingen die in het nieuws waren. Onder andere bij Janine. Dat er dus een vraag werd gesteld over klonen. Nou, wat er in het nieuws is eigenlijk, wat nu allemaal naar buiten komt, jullie moeten blijven beseffen dat de top, hoe zeg je dat, de kop van de slang is eraf al, een hele tijd. Dus wat je nog ziet, actief, en die nog inderdaad soms nog niet bepaald aardig zijn, dat zijn de handlangers, de colporteurs, wat ben je dan, de medewerkers op een lager niveau, die zitten er nog. Maar daar wordt ook aan gewerkt om die zo snel mogelijk uit te schakelen. En dat is ook wel de reden waarom je plotseling mensen die niet meer opkomen dagen, mensen die ontslag nemen, mensen die verdwijnen, mensen die ziek worden, dat zal allemaal toenemen. En als je nog denkt dat instituten zoals die nu in die plaats in dat land met al die bergen en die sneeuw zitten, hè, in dat plaatsje met een vos op het eind, dan kan ik je verzekeren dat deze groep, er zijn natuurlijk wel mensen die daar naartoe zijn gegaan, maar de groep aan zich bestaat niet meer. En wat ze dan plannen zijn, nee, dat gebeurt niet. En het is ook niet voor niks dat de twee belangrijkste topfiguren er niet zijn, met allerlei excuses. Hè, de meneer met zijn S en een wapje. En die andere heet geloof ik iets van Harakiri of zo. Zoiets. Die beide zijn er niet aan. Dus dat zegt ook wel iets. Die zijn er namelijk gewoon niet meer. En dat is en wat ik ook daar hoorde is dat dat heeft zij. Zij ergerde zich ook een beetje mensen alsmaar dezelfde vragen blijven stellen. En dat herken ik ook wel. Aan de andere kant is dat ook omdat er steeds nieuwe mensen wakker worden en gaan kijken naar haar en naar allerlei andere mensen die dus dingen vertellen. Dat de regeringen van alle landen wereldwijd al lang gecapituleerd zijn. En waar je naar kijkt is een film. En die film is alleen maar bedoeld om de normies, dus de mensen die nog steeds niet bewust zijn, wakker te maken. En daar wil ik dan ook nog iets over zeggen. Ik merk dat eigenlijk alle mensen tot nu toe die een consult aanvragen bij mij, horen daar natuurlijk niet bij. Zijn allemaal op zijn laatst wakker geworden in de afgelopen 3 jaar door wat daar gebeurde. Dat was als het ware een ingebouwd ontwaaksignaal. Dat ook al die mensen geen oorspronkelijke aardbewoners zijn. Dus dat die van een andere plek komen. Dat is wel interessant. En degenen die nog steeds in slaap zijn, zijn over het algemeen wel mensen van wie de aarde de oorspronkelijke plaats was. Enfin, er komt op dit moment allerlei bijzonders naar buiten. Ik ga ook wat dingen op mijn FB-pagina delen, mijn Facebook-pagina en op mijn Telegram-kanaal. Bijvoorbeeld over voedsel en over welke entiteiten of welke
wezens er allemaal geleefd hebben hier op aarde. Dingen waarvan we... Eigenlijk kun je zo bedenken, alle sprookjes en zo... en alle figuren die in sprookjes voorkomen hebben in werkelijkheid bestaan. Het bijzondere is dat ik bijvoorbeeld gewoon mensen krijg... en die hebben dan een kind en dat kind is in een vorig leven een semi-min geweest... in één van de vorige levens, om maar iets te noemen. Wij denken dat bestaat niet. Alles wat je kan bedenken bestaat. En alles wat er ooit is gecreëerd bestaat. Bestaat, heeft bestaan, bestaat. En dan hadden ze het ook nog over klonen. Werd gevraagd, want eigenlijk is dat ook iets wat we nog niet zo lang weten. Nou, ik weet het al heel lang, maar al die films die we gezien hebben, zijn eigenlijk allemaal waarheid, die science fiction films. En klonen, dat is volgens Janine al 2 jaar, maar ik heb het gependeld en het is al vanaf Atlantis. Vanaf Atlantis wordt er al gekloond. En ook baby's, en dan kom je bij het stuk Tartarië, als je daar eens in wil verdiepen. Dan blijkt dat in Tartarië een hele redelijk hoog ontwikkelde beschaving was. En deze mensen zijn dus op een of andere manier allemaal verdwenen. En daarna zijn er nieuwe mensen in de aarde geplant. En die zijn allemaal, dat waren allemaal, of, nou grotendeels, gekloonde baby's. Ja, het klinkt allemaal heel bizar, maar ga maar eens op zoek. Ga eens kijken bij Frans Heslinga. Op Facebook zijn er pagina's over Tartarië. Ga eens kijken. De foto's die je daar ziet, de foto's die naar buiten komen, het is ongelooflijk. Dus daarom wilde ik dat even tegen jullie vertellen. Dat je niet bang moet zijn, maar er moet zoveel naar buiten komen dat ze dat toch allemaal pas echt willen doen als er meer mensen hun bewustzijn hebben opgerekt. En dat is gaat nog niet zo heel snel. Nu wel steeds meer en steeds sneller. Ik heb ook al gezegd dat die solar flash, dat een proces is wat langzaam aangaat. Dus dat er wel steeds bij komt. Het is niet zo dat we die ene grote knal, dat vraag ik me af. Dat zal de eindflash zijn, maar dan zijn er al heel veel aan vooraf gegaan. Dus daarover dat. En ik zou zeggen, blijf het gewoon volgen. En blijf steeds bedenken dat het allemaal nu een film is. En dat als je weet hoe het werkelijk zit, dan hoef je je dus ook geen zorgen te maken, want het gaat echt goed komen. En wat erin goed gaat komen, wat er dus al die andere keren is gebeurd, is dat planeet een transformatie onderging en dat om dat te kunnen doen de bewoners eraf gekegeld werden. Dat gaat dus nu niet gebeuren. Deze keer is het een transformatie van planeet met bewoners. En dat is het bijzondere. En daarom worden wij allemaal klaargemaakt voor die grote sprong. Dus dat is wat er aan het gebeuren is met ons. En dat is ook daar kun je dus heel veel hulpmiddelen bij gebruiken. En ik krijg ook net weer een vraag over... iemand stelt mij de vraag, wat kun je gebruiken tegen straling? Nou, er is echt wel heel veel tegen straling, maar het allerbelangrijkste is Shungite. Shungite. Je kunt dat kopen bij Wontonoo en ook bij allerlei andere kristalwinkels. En het ziet er zo uit. Het is zwart-grijs, glanzend. Het ziet eruit als glanzende steenkool, zeg maar. Nou, je kunt dat in zakjes kopen. Wij leggen dat rond al onze wifi-bronnen. We plakken het op de wifi-uitbreiders. Op het wifi-ding zelf hebben we dat geplakt. Je kan het op je telefoon en op je iPad en op je computer leggen. En dat helpt allemaal. En je kunt steeds aan jezelf een beetje zelf pendelen. Ontwikkel dat. Ben ik radioactief? Nee. Heb ik toxische vervuiling? Nee. Dat is bij mij allemaal nee. En dat komt natuurlijk ook daardoor. Dus je kunt daar heel veel aan doen. Ik wil nog iets vertellen, want er zijn heel veel mensen die op dit moment last hebben van slaapproblemen. Sommige mensen al jarenlang, andere nu pas. En een van de dingen die daarin heel belangrijk is, slaappillen. Als je slaappillen neemt, dan gaat je lichaam in een soort uitstand. En wat er gebeurt met als je slaappillen, je rust niet echt uit. Je kunt niet in die bepaalde lagen van je zijn die belangrijk zijn om in te gaan. En je dubbel kan dan niet bij jou komen om je te reinigen.
De reden waarom je eigenlijk met slaappillen nooit echt uitrust en elke keer weer een nieuwe nodig hebt, omdat die vervuiling zich opstapelt. Slik jij jarenlang slaappillen, dan kan jouw hoger zelf jou dus nooit reinigen en ga je ook niet. Die reiniging is heel erg noodzakelijk voor het verhogen van je trilling. Nou, je kunt dus ook wel begrijpen dat deze slaappillen niet zijn ontwikkeld om de mens te helpen, maar integendeel, die hebben een, vanuit de bronnen waaruit ze komen, een andere bedoeling. Het is niet de bedoeling dat wij samenkomen met onze dubbel. Dus als je die slikt, dan zou ik je willen adviseren om er langzaamaan mee te stoppen. Het duurt een tijdje voor het gif uit je lichaam is, het is echt gif. En ik heb verschillende mensen aangeraden om CBD-cannabisolie te gebruiken als alternatief. Het is puur natuur, is ook geneeskrachtig en is zonder bijwerkingen. En als je dat neemt, kan nog altijd alles doorgaan. Kan je hoger zelf in jou komen om je te reinigen van alle mentale emotionele vervuiling die je oploopt in de, op elke dag eigenlijk. In elke dag. En als je die neemt, dan koop dan van een goed merk. En dat moet dus niet HTC zijn, maar CBD. 10-15%. En neem 's avonds voor je gaat slapen, ongeveer een uur voor je gaat slapen. Begin met 1 druppel, werk het niet, neem maar dan 2. En laat dat inwerken onder je tong. En meestal heeft het een aantal dagen nodig voor het echt werken. Een dag of een week of zo. Sommige mensen niet, maar bij de anderen duurt dat een week. Dat kan er ook heel erg mee te maken hebben dat dat oude spul nog uit je lichaam moet. Maar daar gaat die CBD ook voor zorgen. En probeer het maar. En vertel tegen je lichaam dat het dit keer goed gaat slapen. Spreek tegen je lichaam, heel belangrijk. Geef jezelf de opdracht. Een ander ding wat ik ook wilde vertellen. Met Stefan hadden we een heel mooi gesprek over dat hij een soort, daar moest zijn, moest Rosie om lachen, dat hij een soort angst heeft voor het hebben van honger. Hij heeft ook de neiging om een beetje te veel te eten. Dus een beetje te corpulent. Ja. Niet heel erg, maar toch wel een beetje. En dat komt omdat hij een soort angst heeft voor honger. Tekortkomen, legt ook altijd voorraden aan, zegt zij. Dat was echt niet nodig. Toen dacht ik, ja, er zijn heel veel mensen die dat doen, voorraden aanleggen. En ik heb het ook wel een beetje gedaan. En toen hebben we daarover doorgepraat. Ik kreeg namelijk bij hem toen meteen een download dat dat voortkomt uit een leven waarin hij van honger is gestorven. Dan kun je je voorstellen, als je levens hebt gehad op deze planeet, dat dat sowieso wel zeker is gebeurd. Want er zijn zoveel landen waarin ongelooflijke hongersnoden zijn geweest. En oorlogen waarin mensen van de honger stierven. De Eerste Wereldoorlog, de Tweede Wereldoorlog. In Ierland heeft een enorme hongersnood geheerst. In Rusland. Waar niet? In allerlei Afrikaanse landen. Dus de kans dat je ooit een keer een leven, in een leven bent gestorven van de honger is helemaal niet denkbeeldig. En dat geldt eigenlijk voor alle dingen die een beetje fobisch zijn. Kijk, ik weet dat heel veel psychologen dat allemaal gaan oplossen in het huidige leven en zoeken in het huidige leven. Maar de meeste oorzaken zitten hoogstwaarschijnlijk in eerdere levens. We hebben bijvoorbeeld een vriend en die heeft een enorme angst om ergens op te klimmen. Die durft, zelfs een heel laag trapje, een klein trapje, dat gaat nog net, maar eigenlijk is dat al te veel. Die is heel erg bang daarvoor. En meestal zijn die fobieën zijn irreële angsten. Maar die zijn nu irreëel, maar in het ooit waar het de angst is veroorzaakt, was het natuurlijk niet irreëel. Hij is ongetwijfeld ergens afgeduwd of afgevallen en dat is het einde van zijn leven geweest. En dat geldt met heel veel dingen. Je hebt mensen die kunnen niks aan hun keel verdragen. Daar krijgen ze het heel benauwd van. Nou, die zijn hoogstwaarschijnlijk gewurgd, opgehangen, gestikt, zoiets. Mensen met claustrofobie, bang om in enge ruimte te zijn, die zijn opgesloten en waarschijnlijk op die manier misschien wel ingemetseld of ingegraven of opgesloten en niet meer teruggevonden. Dat ze dus daarin gestorven in zo'n ruimte.
En dit zijn allemaal ervaringen uit die vorige levens die zorgen dat je nu een angst hebt ontwikkeld voor iets waar je eigenlijk vanuit een normaal alledaags perspectief geen angst voor zou moeten hebben. Maar het is de ervaring, dus als je zoiets hebt, is eigenlijk gewoon de opdracht, gewoon, hoor mij, om te gaan kijken naar welk leven waar dat vandaan komt en of je dat kunt helen. Teruggaan naar dat leven, die personen die erbij betrokken waren. Ik heb bij al mijn video's staan ook meditaties waarin je terug naar je vorig leven kunt gaan. En als je vraagt, ik wil graag terug naar dat leven waarin dat is gebeurd, dan als het allemaal goed is, gebeurt dat ook. En dan kun je dat helen. Dan kun je die personen die bij betrokken waren, kun je vergeven, jezelf vergeven, alle banden losknippen, de pijn losknippen en... Dan gaat het absoluut zich oplossen, deze dingen. Want soms kan zo'n fobie echt levensbelemmerend zijn. Dus het kan heel erg goed zijn om het te helen. En het is sowieso altijd goed om te helen. En wat ik ook heb begrepen, ik heb er nog niet naar gekeken, maar dat er een hele mooie podcast is van Jorn Luca met Willem Glaudemans. En dat dat ook over vergeving gaat. En ik ben het met hem eens dat vergeving, ik zag een stukje, is een van de belangrijkste dingen om te doen om je te bevrijden van heel veel zaken. Ook al denk je dat je die persoon niet kan vergeven, doe het maar wel, want het maakt jou vrij. Die ander blijft nog altijd vastzitten aan zijn eigen veroorzaakte disbalans, maar dat is dan niet meer jouw probleem. En jij bent vrij. Oké, overigens, ik wilde ook nog een stukje doen over een van de vorige cursussen met Stefan over kristallen. Ik heb al eerder iets over kristallen verteld. En hij heeft de vorige keer heel veel over de kristallen, een van de vorige cursussen veel over kristallen verteld. En daar ga ik iets over vertellen. Nou, ook over de dimensies die er zijn. Want hij vertelde afgelopen zaterdag ook over kristallen en... Toen zei hij, ja, mensen denken misschien wel dat het heel gek is, maar kristallen zijn dus echt levende wezens, waar je dus ook heel respectvol mee om moet gaan. Dus die kristallen moet je echt met respect behandelen. Want het zijn levende wezens uit de eerste dimensie. En in de eerste dimensie is de dimensie waarin alles onbewegelijk is en een vaste vorm heeft, maar wel leeft. De planten zijn de tweede dimensie. Die zijn ook onbewegelijk, die kunnen zich niet echt verplaatsen, wel via hun zaad of zo, maar ze groeien. Dus dat is het al. Die veranderen van vorm en veranderen van hoedanigheid. En in de derde dimensie, daar zitten de dieren en de mensen, die hebben beweging, groei en een ziel. Nu moet ik zeggen, volgens mij hebben planten ook een ziel, maar dat is op een heel andere manier. En stenen hebben ook een ziel, maar op een andere manier dan dat is in de derde dimensie. Goed, iets anders wat ik dus over die stenen wil vertellen is, je hebt dus genezende, helende en reinigende stenen. En je hebt er dus die anti-stress zijn en anti-depressief zijn. En dat is een steen en die heet stroboïd of stroboïd. Die is beschermend tegen entiteiten, tegen verslavingen. Die is beschermend in je huis en in je ruimtes. En hij brengt ook balans op je hartchakra. Hij werkt op het activeren van je kroonchakra en je chakra superieur, noemt hij dat. En dus dat is de stroboïd. Die heb ik niet in huis. Ik kan jullie hem niet laten zien, maar je kunt hem natuurlijk zelf mee vinden. Maar wat ik jullie wel wilde vertellen en wel in huis heb... ik zal die even pakken. Dan kan ik, want er is een, wat hij ook vertelde, is dat het heel goed is om een mandala van stenen in je huis te hebben en die neer te leggen op een plek waar het heel rustig is. Dus ergens in een plek waar niet te veel mensen komen. Kan op je slaapkamer zijn of in je werkkamer. En die... daar ligt dus op volgorde, bovenin ligt de rozenkwarts. Het is dus een cirkel. Rechts naast de rozenkwarts ligt sodaliet.
En die is blauw van kleur. Ik ga de stenen erbij pakken. Eén moment. Nou, nu heb ik voor rozenkwarts een hele grote, dat is natuurlijk, maar ik heb ook wel kleintjes, maar die liggen in de schelpen, in de slaapkamer. Maar rozenkwarts kent eigenlijk iedereen wel. Nou, sodaliet ziet er zo uit. Het is een blauwige, geaderde steen. Een mooi, mooi steentje. Dat is sodaliet. En dan amethyst, kent natuurlijk iedereen ook, amethyst, mooi. Die mag je niet in de zon leggen, want die verkleurt door de zon en verliest dan ook zijn kracht. Dan hebben we bergkristal, daar heb ik een kleintje van, maar we hebben natuurlijk ook grotere bergkristallen. Dit is een transparante, je hebt er ook wel die stevig wit zijn. Dan hebben we een jaspis, rode jaspis. Dit is een rode jaspis. Die ligt onderaan. Dus de rozenkwarts bovenaan. Dan aan de rechterkant daarnaast de sodaliet. Daarna de amethyst. Dan de bergkristal. En dan onderaan de bruine jaspis. Dan de oranje koralien. Hoe heet het? Corneol in het Nederlands. Coraline, dat is de oranje. En dan de gele calciet. En dan de groene avonturijn. En zo liggen ze in een cirkel. Ik zal er een foto van nemen. Die zal ik op mijn website plaatsen. Als we terug zijn in Nederland. Dus niet direct. Waar het mooie is van zo'n mandala. Die kun je dus gebruiken om elke dag te testen welke steen jij die dag nodig hebt. En je legt die dus altijd zo neer. Bijvoorbeeld, je kan die zo neerleggen of in een bakje met zand. Of, dat is ook heel goed. En dan ga je er 's morgens met je linkerhand voelen welke steen energie uitstuurt naar jouw hand. Waar voel je de tinteling vandaan komen? Waar voel je warmte vandaan komen? Nou, dat is de steen die je die dag nodig hebt voor jouw staat van zijn, die heb je energetisch nodig voor die hele dag. Je kunt daar ook mee slapen aan het eind van de dag. En je kunt hem ook in je thee doen. En dan wordt je thee dus energetisch geladen. Hij is dus bedoeld om je energie op te laden. Je scant het dus altijd met je linkerhand. Dat is dus degene waar je warmte voelt. Dat is de steen die je die dag nodig hebt. En die bak met zand versterkt de kracht. Met kristallen nemen doe je met je linkerhand en afwijzen met je rechterhand. Dus nemen is dit, afwijzen met rechts. Heeft met je hersenhelft te maken. En met deze methode kun je je energie opladen die je immuunsysteem nodig heeft. Alles wordt op een hoger niveau geregeld. Ja, dat is eigenlijk altijd prachtig, dat weten we wel, hè. Dan is er nog een andere steen, want het ging dus allemaal over stenen. Even kijken, heb ik er nog meer? Dan is er nog een. Even kijken. Dan is er nog de maansteen. En die is ook belangrijk. Even kijken. Ik heb fouten. Die. Nee, dat is goed. Dan zit daarbij. Ja, ik zit hier al mijn papiertjes even te ordenen. Maansteen is ook een hele belangrijke steen. Oh, wacht even. Nee, ik moet even op een ander niveau. Dit was 2 en dat is 3. Ja, een maansteen is ook een belangrijke steen. En een andere belangrijke steen is fossiel hout. Daar heb ik een grote van in mijn triangel voor het reinigen van voedsel, drank, drinken, water. En daar kun je ook zelf in gaan staan. Dit is fossiel hout. Dat is een steen die je nooit hoeft te reinigen, want die heeft een dermate absolute kwaliteit die niet te beschadigen is. Dus deze, daar kun je ook op een grotere een glas water zetten of een fles en dat wordt altijd direct gereinigd. Als er iemand ziek is,
moet je de stenen vaker reinigen. En hoe doe je dat? Dat kun je dus doen met de versteend hout. Dat is trouwens de steen van ontwaking. Ik heb hier een grotere. Dat is een groot versteend hout. Dat is de steen van ontwaking. Als je die bij hebt, die helpt jou om te ontwaken. Wat er gebeurt is dat er 7 lagen zijn in een mens die informatie opslaan en die dus gereinigd kunnen worden. Je slaat dus, informatie is opgeslagen in het causale lichaam, dat is oude informatie. Dan heb je het mentale lichaam, het emotionele lichaam, het etherische lichaam, de chakras en het fysieke lichaam. En het reinigen wat je, hoe je die stenen reinigt, dat doe je in water. Je kan sommige stenen kun je in zout water leggen. Wat ook kan. Je kunt het zelf testen met je baguette de Corbeler, je biotensor of je pendel. Of een steen nog gezond. Dus is deze steen nog gezond? Nou, dan krijg je direct een ja, is deze nog gezond? Enfin, ik test nu alle stenen, is die nog gezond? Ja. Als dat niet zo is, als die ziek is, dan moet je hem dus reinigen. De meeste stenen kun je reinigen naast de stromende kraan. Zo, je hoeft er niet onder. Je kunt stenen ook in het water leggen of in zout water, dat reinigt ook. En als ze echt heel ziek zijn, kun je ze in de grond doen. En dan 7 dagen op een niveau van ongeveer 20 centimeter. En dat mag niet bij de wortels van een boom. Overigens, je doet het ook niet zo. Je doet ze dan in een zakje, een stoffen zakje. Niet in plastic uiteraard. Papieren zakje. Niet bij de wortels van een boom. En ook niet bij een vervuild stuk grond. Dus een stoffen zakje is het beste. Dan herstelt zo'n steen zich volledig. Een Sint-Jacobsschelp kan wel een steen herstellen, maar niet beschermen, maar niet herstellen. Nou, een andere steen waar ik het over heb is de hematiet. Dat is een magnetische steen en die heeft een heel sterke therapeutische waarde. De energie van een hoogbewust persoon kan overigens ook stenen reinigen. Liefde laat de stenen ook op. Dus als jouw energie hoog is, dat kun je testen. Ik test mijn energielevel heel vaak met dit, hè, met zo'n bovis kaart of met zo een radiostatie en zo'n centimeter, dan weet je of je energie hoog is. En als het niet zo is, dan moet je iets doen. Die kan dus ook stenen. Dus je kunt, als jouw energie hoog is, kun je zelf ook stenen reinigen. En de triangel. Daarmee reinig je en zuiver je voedsel, water, maar ook je lichaam. Dat heb ik vorige keer verteld. Je kunt daar dus in gaan staan. En de werking is als volgt, ik heb dat denk ik al een keer gezegd, maar dat kan nooit kwaad om nog eens te zeggen. Bovenin ligt versteend hout en die geeft energie door aan de citrine. En de citrine die ligt dus rechts onderaan met korst, die doet het reinigende werk. En links ligt de amethyst en de amethyst ook met korst. Dus dat amethystje wat ik jullie liet zien is een goeie, want die heeft een korst. Het is weliswaar een kleintje. Die is namelijk 15 hertz. En dat geeft de hoge energie aan het hout, waardoor het de citrinereiniging kan doen. Nou, je kunt dingen op het hout leggen. Er komt positieve energie die in het glas water bijvoorbeeld komt. Je zet een glas water erop en die energie komt via dat stuk hout in het water. En de negatieve energie gaat in de citrine. En die moet je na elk gebruik reinigen. Als je er meerdere dingen in legt, moet je 1 minuut wachten. Alles wat je erin legt aan voedsel wordt bio en blijft dat ook. Maar je moet natuurlijk wel even testen. En wat je dus absoluut eigenlijk moet vermijden om te eten, is paddenstoelen. Champignons, paddenstoelen. Dat zijn namelijk wezens die alle negatieve energie uit de lucht en uit de aarde opnemen. Dus als er radioactiviteit is in de omgeving, zijn die planten, wat zijn het, paddenstoelen, zijn er volledig vol mee. Dus je test bijvoorbeeld je groentes en alles, is het
is dit gezond, is dit bio? Nou, als dat nee is, dan leg je het in de triangel. Daarna reinig je de citrien en daarna test je nog een keer. En als het 3 keer negatief blijft, moet je het product weggooien. Dan is het slecht voor je. Nou, miasmes zijn energetische vervuilingen. En wat hij ook zei, medicijnen kun je nooit bio maken. Je kunt er wel, chemische medicijnen kun je wel soms iets beter maken, maar die kunnen nooit bio worden. Wordt wel eens gezegd dat het wel zo is, hij zegt dat dat niet waar is. Goed, iedereen moet zijn eigen beslissing daar nemen. Maar al het andere in de triangel wordt bio en levend. En de amethyst laat alle energie wat mogelijk is in de derde dimensie en wat mogelijk is in de drank of in de voeding. Een amethyst is erg gevoelig voor zonlicht en de wifi. Hij gaat dan dus dood, wordt ziek. Dus je moet je amethyst regelmatig even testen. Citrien reinigt chemische vervuiling en ook radioactieve vervuiling. Nou, en champignons zijn dus altijd radioactief en ook de bio-champignons. Dus die kun je niet, dat helpt gewoon niet om die in zoiets te leggen. Sinds ik dat weet, eten wij die niet meer. Ik heb alles gezegd over de verschillende. Nou, dat zijn, wat ik nog ook wil zeggen, wat dus heel goed is tegen vervuiling in je lichaam, en vooral radioactieve vervuiling, is radijs. Alle soorten radijs en ramenas. Die halen ook nanopartikels uit je lichaam. Als je dat een week lang eet, dan zijn de meeste nanopartikels uit je lichaam. En dat wil natuurlijk niet zeggen dat je er een week lang alleen maar moet eten, maar misschien een half of een hele per dag ramenas. Goed, ik heb al heel veel hierover verteld, dus ik ga er nu even mee stoppen. Dit is even genoeg, want ik heb ook tijd genoeg. De volgende keer ga ik wat meer vertellen over andere dingen, over de dingen die ik nog heb beloofd dat ik zou vertellen. Het is misschien een beetje chaotisch, maar dit laatste stuk gaat dus allemaal over stenen, over kristallen, over. En ik zal ook nog in een andere keer meer vertellen over de codes van Grigori Grabovoi. Iemand heeft me daar al eens een boek over gestuurd. Die codes die dus helend zijn voor allerlei dingen. En als ik daarover verteld heb, zal ik ze daarna op mijn website plaatsen. Goed, lieve mensen. Ik wens jullie een hele fijne komende week. Want het zal nu ongeveer een week duren voor ik weer een talk plaats. Ik ga naar een familiereunie van de familie van mijn moeder. Daar gaan wij samen naartoe. Ook omdat deze mensen allemaal behoorlijk oud worden, de broers en zussen van mijn moeder en hun partners. Het is 3 jaar geleden dat we elkaar gezien hebben, dus dat gaan we doen. We zijn dus even een paar dagen in Nederland. En we maken met niemand afspraken, alleen maar met mijn familie. Oké, hele lieve groetjes. Hou je goed. Blijf in je liefde. Zorg goed voor jezelf. En maak je veld van liefde zo groot mogelijk. Ik zal volgende keer nog een keer iets vinden. Oh, dat is nog mooi om te eindigen. Het symbool wat op mijn website staat, met die beweging zo en de achter en op je handen. Er wordt hier veel gejaagd in de weekends en zo. Dan doen ze drijfjacht met heel veel honden. En die dappere jagers staan dan met hun walkie-talkies om de paar honderd meter met elkaar te vertellen van daar zit iets, stuur je honden erop af en die honden zijn ondertussen fijn. Het is zo een sport voor dappere mannen. Ze lopen zoveel gevaar met hun jacht. Dit is een cynische opmerking van mij. Wat ik dus doe, want ik sta daar niet achter. Iedereen mag dat helemaal zelf weten, maar ik sta daar niet achter. Ik vind het ten eerste vind ik het vreselijk onsportief als je het als een sport zou kunnen beschouwen. Niet dat ik 1 jager tegenover dieren wel goedkeur, maar daar kan ik nog enigszins. Drijfjachten is. De dieren zijn eigenlijk kansloos. Maar goed, niet als ik in de buurt ben.
Wat ik nu al de hele tijd doe, als ik het hoor, de poezen laten me weten dat het te horen is. Dus de poezen die worden helemaal, die horen die honden al veel eerder dan ik ze hoor. En dan hoor je die geluiden van die honden, van die opgewonden, allemaal door elkaar blaffen. Dat is eigenlijk een heel onrustig, verontrustend geluid. En dan komen ze allemaal met die autootjes en dan gaan ze zich opstellen. En wat ik dan doe, dan ga ik op het terras staan. Ik zorg dat ik verbonden ben. En ik doe die beweging 2 keer met mijn rechterhand, met mijn linkerhand vanuit rond mijn hart. En daarna op mijn handen. En dan ga ik zo staan, mijn handen zo. En dan zeg ik, bescherm alles wat er loopt, kruipt, vliegt, springt, glijdt. Maak ze onzichtbaar. Zorg dat ze beschermd zijn tegen de jagers. En ik maak het veld zo groot mogelijk. En sinds ik dat doe, vertrekken die mannen meestal na 1/2 uur of 3 kwartier zonder dat er een schot is gelost. Dus het werkt. Het werkt echt. Dus als jullie iets willen beschermen, doe dat. Het werkt. Nou, heel veel liefs, heel veel liefde, heel veel mooie energie. Blijf trouw aan je hart en tot de volgende.